En welkom bij een nieuwe vlog hier op It's Ultrex, de enige echte. Het is dinsdag vandaag en gelukkig vandaag is een keertje geen regen. Het is lekker droog, zonnetje schijnt een klein beetje. En eindelijk is een keertje niet die nattigheid. Terwijl dat binnenkort over een paar dagen iets wel gaat gebeuren. Als goed zou het morgen al slechter worden. Dus we gaan het wel zien. Ik ga vandaag even lekker koken. Eens even kijken wat we in de kookdingen hebben. Kijk, een uitje, spezieboontjes. En wat heb ik nog meer? Kijk eens, lekkere krieltjes. En een lekker stukje vlees. En dat gaan we lekker eten vandaag. Ga ik dadelijk klaarmaken. En dan ga ik vanavond als het goed is weer een livestream opnemen van GTA 5. Nou, ik ga eventjes nog eventjes de computer aanslingeren en nog even verder kijken. En dan spreek ik jullie allemaal dadelijk weer. Tot zo. Zo, en het is inmiddels avond en ik heb lekker gekookt. En ik heb de rest van de avond even niet zoveel meer gedaan. Ik had wou nog een livestream opnemen, maar het zit er vanavond niet in. Ik heb er vanavond geen zin in. Ik ben veel te moe. En ik heb geen zin om te livestreamen, dus morgen weer een kans. Nou, ik heb verder niet veel, echt veel meer te melden. Ik ga in ieder geval binnenkort ga ik op vakantie. Datum zeg ik even niet. Maar jullie komen zo gauw mogelijk in de vlog. Komen jullie erachter dat ik op vakantie ben. Het is in ieder geval in Drenthe. Dus daar ga ik ook opnemen. En ik wil nog een dag wil ik naar Wildlands. Wildlands wil ik nog een dag naartoe. En ik wil nog een dag naar Wildlands in Emmen. Dat is een nieuwe dierentuin. Het oude dierenpark Emmen is weg. Daar is dus Wildlands voor teruggekomen. En het is nog wel een aardig stukje rijden. Maar op het vakantieadres ben ik daar dicht in de buurt. Dus anders moet ik 2,5 uur rijden. En dan weer 2,5 uur terug om daar een kijkje te nemen. En als ik op vakantie ben, dan is het maar een paar minuutjes en dan ben ik er. Dus dat wil ik in ieder geval ook dus in de vakantie gaan doen. En dan ga ik dus naar Wildlands in Emmen. En daar zal ik dus natuurlijk ook uiteraard weer een verslag van doen. Nou, ik ga nog even lekker even een beetje uitrusten hier. Oh. Het is inmiddels 10:10. En ik ga lekker even uitrusten. Nog een beetje computeren op mijn gemakkie. En dan kom ik de dag wel door. De avond wel door. Ik ga nog even lekker computeren. Ik ben nog even die stream van gisteren ben ik even aan het opnieuw aan het editen. En dan maak ik een soort geremasterde versie van. En die komt dus ook online. Als jullie dit zien is die al online, denk ik. Maar er moesten nog wat dingetjes aan gebeuren. Wat ik even opnieuw moest doen. Nou, ik ga nog eventjes verder hier. De katten zijn ook weer lekker bezig. Daar zitten ze. Eén zit op de televisie. En de ander zit op de grond. Die zit eigenlijk te wassen. Poquito, Trippy. Wat een gekke beest ook hoor. Het is echt ongelooflijk, die twee. Dus, nou en wanneer de buitenvlog komt met Joost, dat weet ik nog niet. Maar dat moeten we nog even bekijken. Morgen zou het in ieder geval heel erg slecht weer worden. Dus ik denk niet dat het woensdag wordt. Maar misschien donderdag of vrijdag. Of anders in het weekend, zaterdag, zondag. Dan gaan we een buitenvlog opnemen. Ik weet al een hele mooie locatie. Ik hou het nog even geheim waar naartoe. Maar dat is een verrassing. Anders is de verrassing ook helemaal weg. Ik had van de week een zondag. Ja, afgelopen zondag. Had ik dus een tweet eruit gestuurd van een foto waar ik precies was. En mensen die zeiden dus gelijk de juiste locatie. Nou vind ik dat nog niet zo erg. Maar de mensen die het dus goed geraden hadden. Goed gedaan. Het was inderdaad de berenplaat waar die foto genomen was. Heel goed gedaan.
En daar waren ook nog mensen bij die wouden het geheim houden. En die zeiden van, ik weet waar het is, maar ik zeg het lekker niet. En anderen die gaven gewoon het wild. Helemaal niet erg, ik vind het leuk als mensen reageren. Dus volg mij vooral op Twitter en op Facebook. Ik ga het nog even verder hier, en dan spreek ik jullie dadelijk weer. Tot zo. Zo, en ik ben weer even terug. Het is inmiddels 12 uur. Ik ga het lekker naar mijn bedje toe. De computer staat de film klaar te maken. Die ik dus even remasterd heb. Dat was de livestream van gisteren. Die staat nu een film ervan te maken. Dus die is ook al bijna klaar. En dan hoef ik hem morgen alleen nog maar up te loaden. Nou, ik bedank jullie allemaal voor het kijken naar deze vlog. Ik zou zeggen, doe even dat blauwe duimpje de lucht in. Als je nog niet geabonneerd bent, abonneer op mijn kanaal. En ik zie jullie binnenkort weer bij een nieuwe vlog hier op It's Your Tracks. En skabadi, skabadoe, skabadabadoe.